Moa's hier en betiet. Elke nien is nog wat aan het opstarten. Maar in Ljouwert wie er van de morgen haast geen tijd voor, want om zo'n uur knalde Wolter Kroes de boel weg. De jongen giet 12 provincies bedel om MS onder de aandacht te krijgen. Ik heb ooit gezegd, MS mag mij misbruiken om zoveel mogelijk aandacht te genereren voor de ziekte MS. Waarom? Ja, omdat ik het een verschrikkelijk goed doel vind. Het is een vreselijke ziekte. MS is nog net echt te genezen. Voor onderzoek is een soort yield nodig. Ook voor de 17.000 patiënten in Nederland. Er is gewoon duurzaam geld nodig. Hoeveel? Dat hangt er een beetje vanaf natuurlijk wat voor onderzoekvoorstellen we krijgen. De goede voorstellen worden gesteund, maar we zijn nog lang niet klaar. Heel Nederland bezoeken om MS onder de aandacht. En zo biedt Ljouwert het spits aan. Dus wakker worden met Wolter Kroes in Leeuwarden. Ja, het kan dramatisch zijn, maar het kan ook heel leuk zijn. En dan giet het hele zeilschip op waai naar het volgende station. Dat is prima.